knallen uitlaten, zwarte kleren en roege koppen. Gewoon het duizenden kilometers rijden om dit weekend bij de Benelux Harley Davidson Rally in Ljouwen te wezen. Ik us Zuiderboorlië ben erbij. De gezelschap, de mooie motors, de happening zelf, de bijeenkomst, de vriendelijkheid van de mensen, de Friese vriendelijkheid. Daar kijken we naar uit. Ja, zeker. Zijn jullie vaker geweest hier? Nee, eerste keer, maar ik wou er altijd naartoe komen. Dit was een unieke gelegenheid om naar hier te komen. Het is de tweede keer dat de Frieske Lakes Chapter het evenement organiseert. Tjenelien kwamen er in mijn naam maar 150 motorrijders. Dat is dit hier vertienvoudige. Omdat de Halionesgroep steeds groter wordt, het is één grote familie. Mensen komen ook het zien. Dit is leuk, give mij en zij is dat mond-op-mond reclame. Feest vieren, hè? Vrienden ontmoeten die je vorig jaar voor het laatst misschien net gezien. Van andere chapters en lekker rijden. Easy does it, hè? I get together, isn't it? Meet old friends, have a beer or two. Maar het gaat net alleen nog om een gezelligheid. Morgen we het Alve Sterrentocht rijden. En snel de motors in optocht door Ljouwen. We gaan hier weg vanaf de kleine wielen en we draaien met een grote cirkel de binnenstad in. En dan eindigen we op de nieuwe stad. Waar de horeca open is. Waar een band staat te spelen in de gracht op een praam. En we hopen dat een heleboel mensen die hier nu te gast zijn nog even met ons meegaan. En daar formeel nog een laatste kop koffie drinken en dan weer oppakken om naar huis te gaan.